ze tegen als het tijd is voor een land. Daar zijn de jongens van het raam. Uitzonderlijk goedemorgen op deze fantastisch schone zondag. En ik kijk naar alle gezichten en ik merk al dat je me allemaal niet goed kunt horen. En daarom kom even dichterbij. Dit is avond en Licoleg, maar dat is er niet. Maak ik niet druk. Kom, ga dichterbij. Het is altijd een beetje gek dat Veras het Raaf de stadsprins moeten welkom heet op zijn eigen residentie. Maar toch doen we dat. Stadsprins Daan II, van harte welkom. Op uw vlaghijzen. Want dat is uiteindelijk wat Veer hier vandaag gaat doen. Veer gaan de vaste lovensvaan hijsen. Voor het eerst dit seizoen. En dat is een heel schoon traditie. En daar kan ik een heel schoon verhaal over vertellen. Maar dat doe ik niet, want ik heb geen microfoon. Ik ga het daar zo meteen gaan over vertellen. Maar we willen eigenlijk geheel tegen de zin van het Raaf in ter zake komen. Dat is even normaal niet zo sterk in ter zake komen. Maar we gaan dat nu wel doen. Want ondertussen is de adjudant van onze stadsprins Daan is al samen met onze protocolist Hoebe naar achter gelopen. En als Gering allemaal omdraait, dan ziet je daar de vlaggenmast. Ja. En zoals je allemaal kunt zien, hebben we daar heel schoon geschilderd. 14 jaar geleden. En ieder jaar opnieuw denk ik, we gaan hem opnieuw schilderen. En op de een of andere reden moet ik dan toch iedere keer uitleggen waarom dat niet gebeurd is. Vergeten. Ik zie dat de vaan kloring. En zou ik jou willen vragen, en onze eerste trompetist Arno, daar heb ik zus zien staan hier, om op de tonen van het Limburgs volkslied met z'n allen te kijken naar wie de vaste lovensvaan de log ingeeft. En dan allemaal een rechterhand op de borst te plaatsen. Wel dan van ikzelf alsjeblieft, alsjeblieft Karl. En dan zou ik zeggen, begin maar met spelen Arno als je er klaar voor bent. Hier graag met op. Kijk, goed! Goed, allemaal bedankt voor uw komst. Nee, het Raaf zou het Raaf niet zien als we natuurlijk een feestje van zouden willen maken. En daar wil ik allemaal hartelijk van uitnodigen. Maar omdat we gehoord hebben dat er een of andere tennisopkomst is, hebben we weer met goedkeuring van de pappaman van de prins morgen weer gebruik gemaakt van de faciliteiten die ze achterom hebben. En daarom wil ik u allemaal vragen om rechtdoor te lopen, linksaf te gaan en met z'n allen de tent in te gaan. En op het begin van met het feestje dat het vlaghijsen mag heten. Dankjewel.